Go. Is het duidelijk geval, Wolf? Wordt in de hand dan hier op tegen in de binnen? Drie. Voor de tegenstander. Jongens, even draaien, reclame. Even de reclame. Oh ja. Jongens, deadline van muziek in het tenten. Morgen is het programma om omstandigheden die wat oppast. Het is gewoon geen uur. No, I hear no fire, that's it.